En er is iets heel bijzonders aan de hand hier. Heel veel is het. Heel veel. Ik heb nog een cadeautje voor jou. Oh, die kun je niet happen, hè? Dit is heel vies. Het is verzamelen in de keuken op een of andere manier. Ja, gewoon een heel terras gewoon dicht zo geplakt om de palen heen, zeg maar. Hallo allemaal, wij zijn de Nagelkerkjes. Leuk dat jullie kijken naar deze vlog van vandaag. En er is iets heel bijzonders aan de hand hier. Er staan hier twee meisjes die naar school moeten. En die zitten gewoon in de hal. Wat? Wat is er aan de hand? Ze zijn niet vroeg op school zijn. Ze zijn anders te vroeg op school. Als ik niet op tijd naar beneden kom, dan ben ik altijd te laat volgens mij. Maar ik ga altijd gewoon lekker om 8 uur Nee, jij moet gaan leren dat je gaat ontbijten 's ochtends. Even een boterhammetje naar binnen, wat drinken, je spullen pakken en gaan. Ja, maar niet gegeten. Nee, dat is niet goed. Zeker niet als jij wil gaan sporten. Jij mag straks vloggen, maar jij moet er niet de hele tijd tussendoor komen. Ik vind mama niet zo leuk dit. Mama, kauwgom doe je toch niet doorslikken? Nee. Geldt niet als eten, hè? Dus die meisjes die normaal altijd snel rennend de deur uitvliegen, zijn nu dus gewoon te vroeg om naar school te gaan. Of jullie hebben gewoon heel veel zin om naar school te gaan. Heb je zin om naar school te gaan? Nee? Floor, zin om naar school te gaan? Heb je al afgesproken met papa wanneer mijn kinderen? Nee. Ga ik vragen. En met mij? Nee. Ja, we doen gewoon iets simpels. Een film kijken of zo. Ja, en misschien high tea. Wee. Wij willen de kerstmis haar mee. Oh, dan doe ik niks. Ja, jij deed de make-up? Ja, wat moet ik bij die kinderen make-up? Kom mooi, glittertjes, oogschaduwtje. Ooglijntje, lipstiftje. Bij de kinderen. Tuurlijk wel. Hartstikke leuk. Dan maken we mooie. Jezus, een keer met carnaval hier zo. En dan maken we mooie foto's. Hartstikke leuk. Eline ook, zat het licht ook aan. Eline en Nout zitten klaar. Die gaan de bonusvideo opnemen. Ze weten niet wat erin zit. Is heel, awesome. Ik denk het ook, maar volgens mij heb ik er echt heel lang geleden besteld. Toen is het niet binnengekomen, toen zou ze nieuw opsturen. Zoals deze, denk ik. Dus ik ben als benieuwd. Als het die andere doos was. Zal ik hem aan gaan zetten voor jullie? Ja, ja. Even kijken. Moet jij wel stil zijn? Ja, ja. Staat hij recht? Ja. Nee, hij staat helemaal naar beneden. Ja, maar anders zie ik jullie niet. Dan... Juist wel. Ja, we weten eigenlijk niet wat erin zit, maar het is waarschijnlijk snoep, dus... We gaan het even openmaken. Ik ga het even openmaken. Lukt het? Ja. Hier zo. Nou, het is wel goed ingepakt. Zo. Oh, kijk. Oh, hier staat op. Sushi, candy, KitKat en Trio chocolate set. Wat staat er? Heel veel is het. Heel veel. Oh my god. Het is best wel veel, maar het zijn wel hele kleine dingetjes. Dus... Is mijn pizza ready? Ja. Thank you. Dankjewel, Junior. Dit is op. Ja, hij is op. Mag ik nog een nieuwe? Ja. Dit vandaag. Vanavond spinazie. Toch maar verse spinazie. Verse spinazie. Moet ik niet naar de supermarkt. Ja. Heel veel lekkere fruit en groenten, zag ik. Ja. Een broccolietje voor degenen die spinazie niet lekker vinden. Dat is het voordeel van een groot gezin. Ik kan altijd even twee groentes maken. Dus ik heb een kilo spinazie en dan een... Ja, daar blijft niet zo heel veel van over, hè, van spinazie, toch? En gewoon gekookte aardappels, stoofpeertjes en kolenbloes. En een eitje. En dat is wel leuk, want ik heb van mijn vader die heeft gekregen. Van kippen. En ik zei al tegen jullie, dit wordt jouw eitje. Mimi. Mooi, hè?
Voor wie is dit A junior? Voor mij. Ja. En deze? Voor mama. Oh, maar je ziet hem nog niet. Kijk, deze is voor? Die is groter, hè? Die is voor mij. Nee, de kleine is voor jou. Ik heb nog een cadeautje voor jou. Oh. Ja, cadeautje. Ik heb iemand via Insta die hoorde van onze koffieverslaving, zeg maar, dat ik had Anijs koffie. Ja, jij ook koffie. En die zei, ik heb iets nieuws. Mama. Ja, schatje? Anja. En dan gaan we eens even kijken. Mr. Maté. Mr. Maté. Het is iets tussen koffie en thee. Ik zal het wel eens even opzoeken wat het precies is. Qua smaak en gevoel, een gezond alternatief met matheïne, een soort cafeïne. Maté drink je uit een gedroogde pompoen, de calabaza, met een filterrietje. Mag dat ook gewoon uit een glas. Kijk maar eens wat het allemaal is. Zo mooi verpakt, zeg. Oh, ja, dit is dan het... Dat is de calabaza. Het kopje. Calabaza, het kopje, ja. Met rietjes. Wow. Nee, maar... Nou. Oh, het is een rietje. Ja? Dat is wel leuk. En dan is dit, denk ik. Waar je dan die... Dat... De hoeveelheid die... Staat hier precies. Maté spoon. Maté blend. Yo, Maté, journey starts today. Nou, hier. Hey, naar kijkjes. Wij zijn heel benieuwd wat jullie van Maté... vinden. Wie weet kan Sophie van haar koffieverslaving. Ja, ik kreeg vandaag al een berichtje via Insta. Sophie, we mogen weer. We mogen de zon weer in ons haar, want de zon schijnt. Ik zei nou, ik heb hem vandaag al gehad. Nou, papa gaat het maken. Ja, ik zal er gewoon eerst even in maken met één schepje. Ja. Samen. Er zit fresh lemon. En dan moet je zo. Spicy. Schudden. Ginger, is wel voor jou. Ja. Oh. Blijf er maar vanaf. Ja. Oh, ik had niet mogen roepen. Nee. En je had het water over dat Bombella ding moeten strooien. Rietje. En dan krijg je wat stukjes naar binnen, denk ik. Ga dan. Ik sta aardappels te schillen. En Junior, die komt er in één keer zo gezellig bij staan. Ik denk, ik pak gewoon de camera. En een appel. Een aardappel? Ja. Wat is dit een? Appel en dit is niet happen. Die kun je niet happen, hè? Dit is heel vies. Heb je dat wel eens geproefd dan? Nee, dat. Ja, wil je proeven? Nee, broccoli. Broccoli? Ja. Dat is broccoli, ja. Ik moet dat. Vind je die lekker, broccoli? Ja. Vind je aardappels ook lekker? Nee. Nee? Je kookt toch wel? En frietjes? Vind je frietjes lekker? Ja. Dat is ook van aardappel gemaakt. Papa? Ja. Ik moet dit eten. Zullen we die even voor jou even zo afsnijden? Ja. Een stukje? Ja. Vind je die lekker? Ja. Ik weet niet of dat rauw lekker is, hoor. Ik weet dat nooit rauw. Hier, een klein stukje. Ik heb daar nooit rauw op. Oh, dat is best lekker, ja! Ja, dat is lekker. Ja. Met rauwe broccoli. Ja, dit is een blauwe broccoli. Rauwe broccoli. Dit is heel lekker. En spinazie. En dat is spinazie. Ook. Dit is een blaadje. Kijk daar. Proeven? Nee. Ik heb een broccoli lekker. Deze is lekkerder al. Nog broccoli? Ja. Een stukje broccoli? Ja. Alsjeblieft. Oh, kan je weer weg? Kijk, hij staat zo lekker op die stoel. Nee, ik ben daar zo zitten. Hoe kan je hier zitten? Ja. Kom hier bij me zitten dan. Oh, kan je weer staan? Ja. En de eieren, hè? Welk ei is voor jou? Kijk. Die, hè? Ja. Is warm. Die is nog warm, ja. Ja, jij nou ook. Ik ben aan het koken. En wat ben jij aan het doen? Ach, in mijn weer.
Wat? Ja, dat is jouw bril. Zet je bril maar op. Wauw. Wat ben jij mooi. Nou, Junior is papa aan het helpen, hè? Ja. Eieren. Aardappels op het vuur. Aan vuur? Ja. Ik mag niet vuur aan tegen. Ik niet. Nee, jij mag niet aan het vuur zitten. Dat is gevaarlijk, hè? Het is verzamelen in de keuken op een of andere manier. Mama, ik moet een schepje doen. Nee, je hoeft geen schepje te doen. Het eten is klaar, schatjes. Jullie mogen aan tafel. Ja, die is wel open, maar niet alle restaurants zijn open daarvoor afhaal. Die is niet open waar jij wil. Hoe bedoel je niet alle restaurants? Junior heeft mij heel goed geholpen. Oh? Het was heel gezellig. Met Junior. Alleen de batterij was leeg. Dus hij heeft de tijd het blad gewassen met een doekje en tomaatje, radijsje vond hij niet lekker. Broccoli, spinazieblaadje vond hij niet lekker. Maar ja, we kunnen aan tafel. Dus als iemand nog een pannetje meeneemt die je straat nu. Dan, aardappeltjes. Ik kijk kilo spinazie, hè? Blijft ja, dit er blijft niks van over. Dat wist ik. Het is de avond. Ik ben net terug van de bakkerij. De dak zit er weer op. Mijn dak zit er weer op, ja. En het alle zonje opgeruimd. Het is gelukt met de oven. Dat is echt een pak van maat. Dus ik denk, goed. Het is toch altijd heel spannend en heel vreemd zo'n dag. Echt een hele andere dag. Bakkerij dicht, niet normaal. In de bakkerij zijn we juist echt van elke dag juist die standaard leveren. Dat is heel belangrijk. En het was toch nog redelijk weer, dus meer was ik opgetrommeld om ijsjes te scheppen. Maar het was niet echt nodig meer vanavond. Nee, met die avondklok en toch de kou in de avond komen de mensen dan toch s'avonds. Nee, ze hadden vanmiddag in Hals ook druk. Ja, vanmiddag in Hals ook druk. Ja, vanmiddag was ik, toen ik het hoorde, ben ik 5 keer gebeld voor mijn Eline. Maar ik was aan het wandelen met vriendinnen. We zijn samen naar huis gelopen. Ik heb nog even op jou gewacht. Nou, je was altijd kijken naar je pizza spulletjes. Ja, ook. Ik wil zeggen, je mag even wachten. Hij was gewoon in zijn huis. Ik denk dat ik moet. Lekker een beetje tijd trekken. Kijk, ik heb vanavond 21.000 stappen gezet. Komt goed. Ik zet er elke dag ongeveer 8.000. Altijd. Morgen ga jij aan de slag met het paaspakket? Ja, morgen aan de, we hebben een aanvraag gehad voor paaspakket. En van een bedrijf voor eigen paasei en chocola. Dus daar gaan we morgen aan de slag. We hebben een sollicitatie gehad voor iemand die de chocola op zich gaat nemen. Want nou is een beetje. Nou, iedereen doet het nu een beetje erbij. Er is niemand verantwoordelijk voor. Nee. Nee, want de ene keer kan ik er ook mee staan. Ja, iedereen staat er, maar dit is. Iemand heb ik daar echt verantwoordelijk voor. Ja, dat iedereen van die dingen afblijft, van die computer. Dus hebben we ons gewerkt heeft en toen heel ziek is geworden. Oh! Ja. Ik weet de naam niet meer, maar ik weet wel wie het is. Heel graag teruggekomen. Ja. Ze had ander werk nu en dat vond ze helemaal niet leuk. Ja, dat vond ik toen heel leuk. Dus ja. Dat is ook wel een compliment. Ja. Een hele fijne sfeer, zei ze. Ja, ze was heel erg veel langsgekomen. Ja. Ja. Toen stond ik in de show. Toen een tijdje geleden had ik werk voor mij. Toen hadden we niks. We zitten ook met die lockdown in de horeca. Maar ja, de zon gaat schijnen is in één keer. Ja, en het is die verantwoordelijkheid. En we hebben best wel plannen met de ChocoWebshop. En als dat doorgaat, dan... Wie had er ooit gedacht dat wij daar iemand voor aan zouden gaan nemen voor die webshop? Dat is echt bizar. Had nooit verwacht. Ja, het is heel leuk voor bedrijven. Gaat allemaal nog komen, ja. Totdat het echt af is. We zijn nou met de eerste plan bezig.
Ja, dat zijn er gelijk wel heel veel. Dat zijn 4000. Ja, 4000 strepen. Zo. Ja. Ja. Ik heb vandaag ook één gemaakt. Je hebt ook één gemaakt vandaag, ja. Ja, ik had het echt al lang niet meer gedaan. Nee. Ik heb gewoon één heel terras gewoon dicht zo geplakt om de palen heen, zeg maar. Dus wij begrijpen wel heel goed om door ook in het vak zetten. Ja. Waren wij gelukkig al heel erg ingericht op afhaal. Ja. Dus daar konden we heel makkelijk in schakelen. Maar ja, het is ook wel spannend om de avondmenu nou op te gaan pakken in deze periode. Maar ja, dat kan ook afhaal, dus... Ja, zo blijven we een beetje bezig, hè? Altijd bezig. Wat wel me enorm opgevallen is bij mezelf. We zijn 2 dagen die overbouwers geweest en dan ben je daarmee bezig. Ik heb eigenlijk... Ja, corona gedaan. Geen moment, de radio stond nog niet aan. We horen geen nieuws. Ja. Er was een Duitser bij, dus daar heb je het ook allemaal niet over. Nee, maar wij zijn altijd in elkaar. Er gaat elk gesprek wat je hebt met wie dan ook, alles gaat over corona. Ik heb daar best last van. Je hebt er helemaal last van. Ja. Ik had de eerste golf last van jij. Ik niet veel. Ja, meer op school, dat is echt raar. Ja, wat mij een beetje is, wat ik heel vervelend vind, is dat... Dan gezegd wordt van bijvoorbeeld de avondklok die gaat er, is 2 weken gaat er als eerste af en dan komt er toch weer iets waardoor het langer blijft. En dan denk ik, iedereen doet dan zo goed zijn best om zich aan die regel te houden, want het is maar 2 weken en nou is het onderhand alweer 2 maanden. Ja, dat vind ik, daar kan ik niet zo goed heel veel tegen. Nou, dit was onze vlog van vandaag. Morgen zijn we er weer. Allemaal een duimpje omhoog. Abonneer op ons kanaal en vergeet niet op het bed te zetten klikken. Houdoe! Het is zover. Ik mag vandaag naar... Ik ben klaar bij de kapper. Nou, mijn liefde zit al dagen op de pakketjes te wachten. Het kan een beetje zenuwachtige dingetjes zijn het allemaal. Ja. Wat had jij met de paprika gedaan? Hierin gegooid.